Ready for Italy? Yes, I am! Over 2 jaar. Trust me, bro. 2 years, man. Right now we're boarding the plane. Hoera! Ik moet even praten met de camera. Stel je voor, we gaan nu dood. Wat gaan we doen? Ik heb nog zoveel plannen in mijn leven. Ik wil niet doodgaan. Ik wou nog een boek schrijven. Ik wou nog mijn favoriete serie uitkijken. Ik wou nog een vrouw en kinderen hebben. Ik wil niet doodgaan. Ik wil niet doodgaan. En als ik doodga... joejoe! Ik heb het overleefd. Ja, ik heb 3 uur lang gewoon geslapen. I'm still here. I survived. Hi guys, welcome to the vlog. Say hi vlog. Moet mij niet filmen, ik ben de vlogger. Waar moet je niet filmen? En daar is al de rust. Elisabeth! Hoe was de vlieg? Pak even maar over. Godin. Geef het. Hoe was de vlucht? Kijk hoe, kijk leuk Anna. Oh, we wil er niet mee op. We hebben mooi genoten van de lucht. Ja. Zij was aan het fietsen, heb ik mooie fotootjes van. Dat is kijk leuk. Oké, bye bye, we zien jullie snel. Kusjes, Anna. Ze heeft geen woorden voor de vlog. Nee, bye. Wat zeg je dan? We zijn net uit het vliegtuig gestapt. Hoe was het? Hoe was het, Isama? Lovely. Kijk, de eerste views van Rome. It was lovely. I love it. We gaan naar beneden en verder. In welk vliegtuig zaten we? Alsjeblieft. In welk vliegtuig zaten we? Ah ja. We zaten in het Rode Duivels vliegtuig. Maar de rest is helemaal niet plat. Weet je wie er plat is? Hey Amma, welcome to the vlog. Say hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Wat gaan we doen? Spelen op de iPad. Nee. We gaan zien hoe het gaat. Leuk. Ja, wie gaat er winnen? Ik hem. Nee, dat is niet waar. We gaan even laten zien. Ik heb een voorgevoel dat Emma zal winnen. Oh, oké. Emma gaat winnen. Met geld. Emma van de Ven. Emma is de enige 18 jaar die geld kan opgaan. Italianen, ga voor Emma. Alsjeblieft, ik ben hopeloos. Zit op het huis. Dat komt op YouTube. Oh my god. En dit is het uitzicht. Er zijn veel wolken vandaag. Wat? Hi YouTube. Maar ja, 2 seconden. Er zijn veel wolken vandaag. Hi YouTube. Ja, je komt alleen naar mij. Want anders. En daar zijn bergen. Ach, daar zijn bergen. Oké, nu gaan we Monopoly spelen. Volgens mij ging Jelina iets vertellen. Dus ga ik dat nu kijken. Oh nee, die is uitgegaan. Ah nee, toch niet. Nee, waar is de achterkant? Ik zie hier niks. Ah ja. Daar is iemand dood aan het liggen. Kan ik daar inzoomen? Dat ben ik, hè? Ja. Oké, Michiel is dood. Deze vlog moet je niet al aan. Oké, dag YouTube. Oké, dus ga je nou iets vertellen of niet? Want anders we gaan zien hoe het gaat. Oké, we gaan zien hoe het gaat. Ik kom zo bij jullie terug. Bye vlog. Bye vlog. Bye vlog. We hebben echt
Ik ben helemaal van mijn toeren. Ja. We kunnen dus geen Monopoly spelen. Nee. Want je kunt het spel dus niet samen spelen. Het kan alleen maar alleen. Allee, zo om de beurt. Allee, ja. Je speelt gewoon alleen tegen de game. Maar ja, en je leert geen andere spelletjes dat we samen kunnen spelen. Dus ja, kunnen we dat niet doen. Dus ja, Nu moeten we ons vervelen. ja. Nog voor 120 kilometer. Ja, dat is echt. Dus ja, dat is echt. Wat? We gaan geen Monopoly spelen. Ja. Dan moet je gewoon een nieuwe. Ik ben heel slecht. Wat een jammer nieuws. Ik was echt klaar om te winnen. Ja. Dario heeft echt geen zin om dat te editen. Hij maakt het toch wel schoon gaan doen. Hi Dayo. Thanks to Dayo voor de vlogcamera. Oké, bye vlog. Welkom bij de make-up tutorial van Julie. Maar nu lijkt het niet veel schmink. Okay. Dus first of all, you use a lash curler. Then second of all, is zo'n oei. Het is donker. Mr. Lash Lift. Dus als jij een lash lift gaat doen, moet je daarna dit van mijn wimperstylist moet dit. En dan het hydrates. Wacht hè, ik ga direct als met this. Okay, and then the eyes are done because I'm lazy. And then we have a potje. I don't know if you know it, but it's so laminator. It's like gel. Then you put your muscle in it, and then you do your wenkbrauwtjes. Oh, ik hoop echt dat hij er niet gaat steken. Oké, wacht. Nou ja, alsjeblieft, steek dit erin. Kijk, en dan pak je altijd de snapcamera, want dat is het beste. And you just do it like this. Hé, maar jullie moeten echt naar voren als jullie laten. Dat is super uitgezoomd, dat is 0,5 camera. Zo. Ik ben nog niet klaar hoor. Ik ben nog niet klaar. Nee, not done. Als je te veel product hebt, moet je dat even afdoen in het potje. Snap jij? Recyclage, zoals Emma het zou zeggen. En dan... That was it guys, thanks for watching. We hebben een probleem. We willen vloggen, maar we willen niet sleuren met de vlogcamera. Wat doe je dan? Ja, niet vloggen. We hebben hier een collega's van onze school ook nog aan. Dus ja, die komen hier ook eten. Wat denkt u van die? Yo mensen. Is dat voor een dag of een keer? Oké, we hebben besteld. En we zullen terugkomen op jullie als wij ons eten hebben. Oké, doei! Oké, het eten is er. Met de handen gewoon zo. Niet wat we gezien hebben. We hebben heel veel beelden gezien. Heel veel dikke piemels. poepen, kleine piemels. Ja, het ging eigenlijk gewoon over poepen en piemels. Ja. Maar het was wel leuk hoor. Gaan we dat eerst doen? Ja, oké.